Ach, pardon, oma. Heeft u voor mij mijn lievelingsgerecht? U weet wel, met allemaal hele fijne, fijne dingen, ja? Zoals... Cirkel met vette schee. Zoek vooraf, ja, dat is mijn menu. Kantjes met bruine bonen. Flink veel ei, niet van dat gewone. Blokken kaas met mayonaise. Warme friet en ook zo saise. Spersiebonen uit het vet. Pap van brood, zo is maar net. Aan mijn kip, zo van het spit. Flink veel aardappelen, waar een korstje aan zit. Een lekker brakje, met een kuiltje jus. Hartig spek, dat is wat ik lust. Heeft hij nodig, of die werkt iets meer met lopen, daardoor zit er iets meer bindweefsel in, maar is daardoor wel, sommige mensen vinden het wel lekker, als ze bijvoorbeeld een biefstuk eten, dat ze iets meer weerstand tussen de tanden hebben. Een haasbiefstuk kan je bijvoorbeeld, als die gebakken is, zo zacht dat je hem bij wijze van spreken gelijk doorslikt. Daar hebben we voor allerlei mapjes klaarstaan. Pakken. Het werkt heel simpel. Eerst biefstuk 1 wordt getest. U kunt een kruisje zetten bij goud, zilver of brons. Goud is 3 punten, zilver 1 en brons is 0 punten. De achter... Washington. Ja. En ik zat daar bij Cosmos, maar echt als kruisspeler dan, en was het hier al een beetje uit de nadagen. En ik dacht echt, maar dan kwamen echt de mensen weer naar het stadion. Ja. En die Amerikanen kennen hem ook niet. Dit is een ongetrancheerde biefstuk. We gaan even kijken hoe die eruit ziet. Ik wil er echt wel in prikken om te kijken hoe die aanvoelt. De rest is. Rest zet je vinger erin. Getrancheerd. Ik zou het Was de eerste, Chris? Hoe smaakte de eerste? Ja, ik vind het lekker, maar het is natuurlijk ontzettend ingewikkeld als je de 11 moet proeven en om dan iets te zeggen over de eerste, want dan kan je nog niet vergelijken. Ja, nou, dan kom ik straks nog even bij. Ja, dat doe maar. Oké. Okay. Het is een ander alweer hoor, dit. Wat zachter ook. Het smaak vond ik goed. Het is een beetje een kwestie van persoonlijk smaak. Wat je lekkerder vindt. Of wat steviger. Of iets wat dit. Ja. Maar het was een goede vorm. Ja. Ik ben top. Oh, zeg maar hallo. Hij loopt leeg. Laat het een kontje in. Ik heb een rondje. Je lever. Ze win. Ze zijn allemaal beter. Wat ik doe, dat is minder dan wat ik hier op mijn bord krijg. Dus wat dat betreft zijn ze allemaal goed. Okay. Maar deze is wat. Ik heb een stukje dat is wat droog. Maar dat is waarschijnlijk net het buitenkantje. Dus dat. Ik ben nog klaar met. Maar als je te lang bewaart, dan wordt het echt. Ja. Misschien is het wel een hele liefje. Oh, misschien is het wel een lekker ding. Die kok dan. Om koeien in de wei te laten grazen. Dat was echt gewoon verboden, dat mocht niet. Dus elke boer die moest zijn koeien op stal houden. Ja. Nou, wat krijg je dan? Die koeien die staan de hele dag op stal, die worden stram en stijf. Dus die boeren die gingen af en toe die koeien even masseren om een beetje dat spier, een beetje die bloeddoorstroming op gang te houden, zo gezegd. En in Japan is het heel warm en ze aten slecht. Dus wat deden die boeren?
die lieten ze af en toe even een biertje of een wijntje drinken. Ja. Dat is net zoals jij. Als jij s'avonds gestapt hebt, dan ga je ook naar de zwarme tent omdat je honger hebt. Ja. Dus... En ik hoop al jaren dat mijn naam is schoonvader. Wel, je wordt niet mee. Ja, die weet het ook wel. Nee, maar ik vind het wel... Nou, dan kan je daar je vinger wel in douwen, hoor. Ja, maar ik wil niet gelijk ik roepen, dat wordt ook weer zo... Hij is nog heel raam. Ja, dit is om te zuigen. Ja, maar mooi. Een zuiglamp. Ja, pas. Goed smaak. Is dit niet meer bij jou. Ik ga de dikte van het vlees, hoe het gesneden wordt, een haaks op de pees of in het verlengde van de pees. Dat maakt een enorm verschil in smaak. Ja, precies. Ja. Nee, wacht even, dat doen we dan niet goed. Dit is eventjes nog de... Ja. Dit is één punt. Ja. Dit is twee. Ja. Ik geef het woord aan de notaris. Ja, dankjewel. Bob. We hebben een duidelijke winnaar met afstand. Het was natuurlijk heel spannend, dat begrijpt u wel. In de keuken ging het er hard aan toe. U hebt flink doorgeproefd. Dan hoeft u niet meer in spanning te zitten, de koks. Waar zijn jullie? Daarachter. La Croûte is geëindigd op de eerste plaats. Ja. Maar goed, we zijn nog niet helemaal klaar natuurlijk, want we hebben ook nog een nummer 2 en een nummer 3. Notaris en een eerste. Ja, superman. Dan, ik even feitjes. Om te lachen. Ja, maar Chris wel, dus... Ja, dat is maar een telefoonfoto, maakt ja, niet uit. Ja, maar ja. Ja, nou, heel leuk, dankjewel. Ja, laten we best wel een lekker drankje doen. Nou, dames en heren. Al die biefstukken. Heel goed.